Dit is Lily, dit is mijn trouwe collega. Ze is de enige echte herder hier op het weiland. Zij is natuurlijk een grote talent hier tussen Schapen. Proberen te leiden, maar door juist door ruimte te geven, zeg, kom maar deze kant. Precies. Dan helpt het ze ook om de goede kant te Wat mooi, ja. Klopt helemaal hoor. Je kan achter druk geven, maar voor ook Absoluut. leiden. Less push, more pull. Ja.